het een droomkort. Die zit nou op het oorjocht. Als ze op haar telefoon zocht. En dan wat mij haar telefoon docht. Dan shot ze vet de droomvlucht. Shot ze wat de droom docht. Hij zit nou nog op het oorjocht. Mieke het een droomkort. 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 Mieke, Mieke. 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 Mieke brengt de oorlog uit. Mieke heeft problemen. Ze is heel ontevreden. Ze voelt haar onbegrepen. Ze hier een goede reden.